Kom maar hier. Kijk, hier is de verfles. Ik heb hier 2 glazen water, zien jullie dat? En allebei de glazen heb ik net gevuld met vers kraanwater. Kun je zo opdrinken. Maar nou gaat Sander in eentje die verf doen. Goed zo. Kan je dat nog drinken trouwens? Nee? Even kijken wat er nou gaat gebeuren. Zien jullie het verschil? Vies hè deze? Helemaal vies geworden. Helemaal vertroebeld. Nou, dat komt in het verhaal nog terug. Ik ben aan de hand met de score. Yes.